Oh, ladies and gentlemen, wat een spektakel! Oké, we gaan aftellen, hè? In 5, 4, 3, 2, 1. Ja, we zijn vertrokken, dames en heren. De eerste tientallen blokken zijn gevallen. Hoe zonder enig probleem. Vlotjes de kettingreactie. 100% perfect. Ja, wat gaat er gebeuren? Wat gaat er gebeuren? Hupsakee! Dames en heren, groot applaus voor jullie zelf.